Hij mag weer doen. Raymond Vosman, kun jij je hand opsteken? Daar is Raymond Vosman. Heb jij een startnummer? Jij hebt een startnummer? Mooi, zetten we jou bij de lijst op. Raymond Vosman, nummer 130, die kunt hier zo gereden. En nu is 113 Sander Braakman uit Dalsen is hier. Mensen die wagen, hij kwam net op de 73 meter en heeft nou de gang er goed in. En hij ging over die 73 meter in. Maar hij krijgt dan moeilijk, die hoort een bril, maar de 73 meter heeft hij nou te pakken. Moet iets terugzagen, gaat voor die 80, wordt lastig, maar die pakt hij, die pakt hij. En hij gaat rustig naar de 84 meter, maar dan gaat hij niet redden. 82,98. De vakmannen van de Steelwagen weten precies wat ze met die wagen aan moeten. Hij is goed afgesteld. We gaan nou zometeen beginnen met Albert Boman uit de Stabas met de John Deere.